De hoge energieprijzen en overheidsregels zitten de Zeeuwse woningcorporaties op de hielen. 2 jaar geleden zaten we op ongeveer 200 woningen per jaar die we verduurzamen. En we zitten nu op het dubbele. En verder in het nieuws vandaag. Al 10 jaar de plek voor geheugenproblemen. En alpaca's eten afgedankte kerstbomen. Goedenavond. Sociale huurwoningen krijgen in rap tempo zonnepanelen en dubbel glas. De Zeeuwse woningbouwcorporaties zetten vanwege de hoge energieprijzen extra vaart achter het duurzamer maken van hun huurwoningen. Duizenden huizen worden onder handen genomen. Zoals bijvoorbeeld door woningcorporatie Woongoed in Middelburg. Die is bezig met onderhouds- en energiebesparende maatregelen bij zo'n 80 appartementen in de Stromenwijk in Middelburg. Dat doen we natuurlijk in de eerste plaats voor het milieu, maar nog veel belangrijker. Ja, als je ziet wat er met de energiekosten gebeurt, de energieprijzen, dat is natuurlijk rampzalig. En door de woningen te isoleren is er minder gas nodig om de woningen te verwarmen. En ja, dat is natuurlijk prima voor onze bewoners om je energiekosten een beetje beheersbaar te houden. Daarnaast heeft Woongoed Middelburg ook nog de verplichting om de energielabels te verbeteren. Deze woningen gemiddeld was het CD en met wat uitschieters naar beneden en naar boven toe. En ja, nu wordt het A+ of A++, dus ze gaan aardig wat stappen maken. En Woongoed gaat ook vaart maken met het duurzamer maken van hun huurwoningen. Tot 2 jaar geleden zaten we op ongeveer 200 woningen per jaar die we verduurzamen. En we zitten nu op het dubbele. Vorig jaar hebben we zelfs nog meer woningen verduurzaamd. Dus zaten we dik boven de 400 woningen per jaar. Ja, dat tempo dat willen we ook vasthouden. Om ervoor te zorgen dat alle woningen echt ook goed geïsoleerd zijn. En voor de huurders hebben al deze maatregelen natuurlijk ook positieve gevolgen. Vooral veel meer comfort, lagere woonlasten. We zijn gasloos. Dus we krijgen wel natuurlijk alleen nog een elektriciteitsrekening. Het gas dat is afgekoppeld straks. Volgens onze berekening gaat er elke huurder wel op vooruit qua woonlasten. Dus eigenlijk lagere woonlasten. Ik praat er nog even over verder met collega Erik Holm in Middelburg. Ja, Erik, die energielasten die gaan dan wel omlaag, goed nieuws. Maar gaan door al die investeringen de huren dan niet fors omhoog? Nee, dat valt reuze mee. Kijk, sommige huren zullen wel wat hoger worden, maar dan heb je het hooguit over een paar tientjes. Terwijl juist de besparing op die energiekosten, die wordt veel groter. Dus uiteindelijk gaan de bewoners er gewoon op vooruit. Maar moeten dan in heel Zeeland alle huurwoningen zo ingrijpend worden verbouwd als dat daar achter bij jou gebeurt? Nee, dit is wel een heel groot project, maar ik heb veel woningcorporaties gesproken en die zijn allemaal wel op een bepaalde manier toch met die verduurzaming bezig. Woningcorporatie Woongoed Zeeuws-Vlaanderen reikt bijvoorbeeld aan de huurders duurzaamheidspakketten uit. Woningcorporatie Zeeuwland heeft zelfs een energieteam in het leven geroepen dat advies geeft aan zijn huurders. Als er dan iets moet gebeuren in huis, dan komt er een heus klusteam en gratis voor maximaal €250 worden er dan een aantal werkzaamheden verricht. Bijvoorbeeld het plaatsen van tochtstrippen. Goed, een hele hoop werk dus. Maar tot slot nog even, hoe lang gaat die ingrijpende operatie dan duren? Het is de bedoeling dat voor 2030... dat alle woningen zijn verduurzaamd. Woningcorporaties mogen dan geen huizen meer verhuren met een slecht energielabel. En dan heb ik het over label E, F of G. Alle woningen moeten dan minimaal energielabel D hebben. Er is dus, Floris Jan, nog genoeg werk aan de winkel. Erik Holm, dankjewel. De politie neemt de vondst van een rollator in een sloot in Arnhemuiden hoog op. Niet omdat het vermoeden is dat er iemand vermist is, maar juist omdat er heel veel hulpdiensten zijn ingezet. En toch lijkt het alleen baldadigheid te zijn. Duikers en andere hulpdiensten zijn vanmorgen druk bezig geweest bij de sloot nadat de rollator werd gevonden. De politie is niet te spreken over deze onnodige inzet van alle hulpdiensten. De Haringvlietbrug is vanaf nu voor zeker 3/4 jaar dicht voor het scheepvaartverkeer. Het heeft allemaal te maken met de ingrijpende werkzaamheden aan de sterk verouderde brug, die ook al voor het wegverkeer voor de nodige hinder zorgt.
Nu is er dus hinder voor de scheepvaart bijgekomen en vanaf de zomer gaat de brug ook tijdelijk helemaal dicht voor het wegverkeer. En dit zijn de kerstbomen voor de alpaca's van Alpaca Zeelandia in Aagtenkerken. En dat is smikkelen voor ze. Want de dieren die hebben een heerlijk feestmaal en mensen uit de buurt kunnen op deze manier makkelijk van hun kerstboom afkomen. Er zijn er nog meer welkom. Liefst wel redelijk verse bomen en in ieder geval natuurlijk ontdaan van engelenhaar en kerstballen. Maar de alpaca's, die weten er dus wel raad mee. De alpaca's eten de kerstboom echt soms met bast en al helemaal kaal. Waarom vinden ze dat zo lekker? Ik denk dat ze het lekker vinden omdat het een andere textuur is dan alles wat ze normaal te eten krijgt. Een stukje zit het hem waarschijnlijk ook in de geur. Want je ziet ook dat ze helemaal door de bomen heen gaan schurken en erin draaien en er echt doorheen gaan rollen. Het zijn wel scherpe dingen, die dennennaalden. Is dat niet gevaarlijk voor de dieren? Er zit altijd een klein risico aan met het voeren van dit soort dingen. Nou moet ik eerlijk zeggen dat wij dat nog nooit hebben meegemaakt. En je ziet dat vooral in Duitsland en Engeland worden heel veel kerstbomen gevoerd. En ook daar zijn nog niet veel gevallen dat er echt schadelijke dingen zijn opgetreden door het eten van de bomen. Een veilige en nuttige manier dus om van je kerstboom af te komen, hoef je thuis alleen nog maar dat ellendige lichtsnoer weer netjes op te bergen. Dan, in het Deense stadje Odense bedachten ze begin deze eeuw een laagdrempelig inloophuis voor mensen met geheugenproblemen. Inmiddels zijn over de hele wereld en ook in Zeeland van deze Odense huizen te vinden. De vestiging op Walcheren bestaat 10 jaar en is een succes. Samen koffie drinken of eten, een spelletje of iets creatiefs doen. In het Odense huis moet niets, maar aan alles mag je meedoen. Vandaag wordt er een versiering gemaakt onder leiding van kunstenaar Marleen Vermeer. Ja, ik ben een knodderkont, dus ik ga altijd vieze handen krijgen, maar dat is op zich niet zo erg. Met elkaar samen zijn in een bijna familiaire sfeer. Dat is waar een Odense huis onbekend staat. De 86-jarige Gerrit heeft Parkinson en heeft als gevolg daarvan geheugenproblemen. Hij is graag creatief bezig en hier kan dat volop. Maar het is gewoon geweldig wat je voor een gelegenheid krijgt om je hobby uit te voeren. Maak er maar prop van. Een prop. Omdat ik een beetje eenzaam ben en hier warmte en gezelligheid vind. Daarom kom ik hier. Alles mag, maar één ding niet. Dat is je schamen voor het feit dat je geheugenproblemen hebt. Ja, het is ook een taboe. Bij de een wat meer dan bij de ander. Ik merk wel dat als mensen hier eenmaal... We hebben zelfs mensen uit Kloosterzande gehad die daar geen voorziening kregen. En die zeiden, we gaan hier maar eens kijken. En op het moment dat ze hier een kwartier waren, ze nou worden we begrepen, nou voelen we ons thuis. Een echtpaar. Dat was heel mooi om te zien. Daar hoefden we geen eens heel veel ingewikkelde verhalen voor te vertellen. Dat ging vanzelf. Praat u er wel eens met mensen over hier? Ja, als ik wel eens een medestander naast me heb, dan wisselen we wel eens gegevens uit. De goede en de slechte. Zeeland telt nu 2 van dit soort huizen. Dit in Vlissingen en nog 1 in Zierikzee. Landelijk stijgt het aantal Odense huizen en die verwachting hebben ze ook hier. Ik denk dat er meer Odense huizen zijn, of Odense huisachtige voorzieningen. Niet alleen in Vlissingen, maar in heel Nederland over 10 jaar. En dat die ook nodig zijn. Want het aantal mensen die beginnende dementie heeft en verder gevorderd, dat neemt alleen maar toe door de veroudering in Nederland. Voor Matti is het nu in ieder geval een uitkomst, want buiten dit huis voelt ze zich niet altijd goed begrepen. Ik bedoel, maar als de mensen hier zoveel jaren normaal gesproken meemaakt en je valt dan in een put, dan is het toch moeilijk om eventjes weer de weg te vinden. En hier gaat dat wat makkelijker? Absoluut. Na de regen van afgelopen nacht en ook vanochtend nog werd het allemaal wat koeler met een paar brede opklaringen, maar toch ook wel een lokale bui hier en daar. Morgen dan eerst zonnige periode, maar in de middag en de avond dan komt er meer bewolking, kans op een bui. Woensdag wordt dan helemaal een regenachtige dag met ook een krachtige tot harde wind uit het westen.
Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Mocht je nou trouwens de afgelopen week een beetje te druk zijn geweest en de Zeeuwse documentaire week hebben gemist. Nou, op onze website zijn veel van die documentaires die we de afgelopen week hebben uitgezonden terug te vinden. Kun je ze op alle gemak eens even rustig gaan bekijken. Ideaal voor deze nikserige eerste dagen van het nieuwe jaar. En niksig of niet, ik wens u voor nu een hele fijne maandagavond.